Right, off of the dish, we're gonna be here, there is. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Welcome. You want the... You look thank you. Thank you. Weg met Bota! Weg met Bota! Weg met Bota! En de regering laat zien dat de macht bij de regering zit. De regering laat zien dat de macht niet bij het volk zit. En de regering zet in machtsmiddelen, geweldsinstrumentarium en buitensporig geweldsoptreden van de politie. En wij van de politiek, die alle acties ondersteund hadden, zeggen, regering, dat is... De grenslijn die je nu aan het overschrijden bent door politiek antwoord te geven aan de acties. En als je politiek antwoord geeft, dan komen wij als politiek ook met een reactie. En dat is wat we beslist hebben, dat wij als politieke partijen ook met een actie gaan komen. En die actie is gepland voor 20 mei. Zo. Best wat. Sfeerbeelden. Maar wat mij betreft moet ik zeggen dat de gedachtenwisseling toch wel bijzonder positief is geweest. Waarschijnlijk zelf beter dan wij gedacht hadden. Maar wat je merkt is dat vanaf we begonnen zijn dat het enthousiasme groeit. Want wij worden benaderd door andere organisaties die ons ook willen spreken. Die in eerste instantie misschien een beetje twijfelachtig waren, maar nu wel natuurlijk willen praten om te kijken hoe zij ondersteuning kunnen geven aan deze activiteit. Jongeren, het is hun land, hun toekomst. Ik zou hen willen oproepen om hun stem te laten horen. Omdat het hierbij niet gaat om een groepje, maar het gaat om het belang van Suriname, een land waarin wij allemaal verder zullen moeten wonen, leven, werken. Het is daarom belangrijk dat wij orde op zaken stellen. Ik heb dus Krakti, gaan we hem afstemmen? We gaan eisen onmiddellijke beleidsombuiging, waarbij we de issues gaan presenteren en van de regering eisen dat ze die issues gaan aanpakken. En als die regering dat niet kan doen, dan zullen we genoodzaakt zijn die regering te vragen haar mandaat terug te geven aan het volk van Suriname. Een groot deel van het volk heeft hem daar geplaatst. Maar wij hebben de overtuiging dat de regering nog steeds die parlementaire meerderheid heeft in het parlement. Maar de regering is haar politiek draagvlak kwijtgeraakt in de samenleving. De regering heeft geen meerderheid in de samenleving. En de regering die een politiek draagvlak kwijtraakt, haar legitimiteit kwijtraakt, zal consequenties daaraan moeten verbinden. En dat is die boodschap die wij op 20 mei aan die regering
gaan geven.